wat bent u nou aan het doen? Wormen zoeken. Al dus toch? Jazeker. En... Ja, het is goed. Het is goed. Goed volk. Hey. En wat bent u dan aan het doen? Nou, wij... Zwaaiende dochter. Ook nog. Wij zijn van L1, Limburgse TV. Ja. En wij maken een programma dat heet Onderweg. Ja. Dus dat betekent eigenlijk, wat het woord al zegt, wij rijden kriskras door de provincie. Josie, klaar. Op zoek naar verhalen. Ja. Daar nemen wij dan 11 minuten mee op met die mensen. Ja. Daar gaan wij vervolgens niet meer in knippen, Nee. omdat we graag eerlijke televisie maken. Maar de triggers die wij tegenkomen, die zijn vaak de kapstok voor het verhaal. Ja. En dat... Ja. Josie. Hé, Hintje. Kijk. Dat is mijn dochtertje. Hallo, dochtertje. Hoi. Hoe heet jij? Ik heb Juna. Nou, hé, kom hier. Kleine. Vind je het spannend? Maar, jij zoekt wormen. Ja. Wat ga je vervolgens met die wormen doen? Ik dacht even te gaan vissen. Serieus? Ja, serieus. En dan haal je gewoon... waar heb je dat geleerd? Oh, dat is van vroeger al. Dat heb ik deed het met mijn vader al. Dan gingen we wormen zoeken. Voordat jullie gingen vissen? Ja, voordat we gingen vissen inderdaad, ja. Wat cool. Dus ja, en ik dacht nou een paar uurtjes te gaan. Ik had het net met mijn dochtertje over. We kunnen nog wel even gaan. Dus ik denk nou, kijk nog even of ik de wormpjes tegenkom. En dan ga je met papa mee vissen? Ja. Dat vind je leuk? Ja. Ja? Heb je dan zelf ook een hengel? Ik heb 1 werphengel en papa die heeft 2 grote hengels. En zet je dan ook een tentje op? Nee, dat hebben we wel gedaan vroeger, maar dat doen we niet meer. Oké. Dat doen we niet meer. Nee. Oh! Hallo buurvrouw! Ja, worden wij ook eens gefilmd? Ja, zo is het. Ja. Ja, grappig hè? Oh, jij kent het? Oh, wat leuk. Is goed volk, hè? Oh, kijk. Oh, jij kent het programma niet? Nee, ik ken het helemaal niet, nee. Want je weet dat je formeel in Limburg woont. Hè? Ja, ik weet dat ik formeel in Limburg ben gaan wonen, ja. Ja. Ja, het En- klinkt niet zo, maar... Maar je kijkt nooit naar het Limburgse nieuws? En weinig inderdaad, Weinig. ja. Weinig. Ja. Of zijn jullie van die Noord-Limburgers die vooral op Nijmegen georiënteerd zijn? Nee, ja, ik kom hier helemaal niet vandaan. Nee, ik Mijn- dacht van zoiets te horen. Mijn vrouw die komt hier wel vandaan van origine. En ja, we hebben eerst een tijdje in het westen gewoond. En ja, na een paar jaar zijn we hierheen gekomen. Oké. Ja. Oh, Dus- ik ben warm. Oh, pak hem. Nou, kijk. Joost, blijf van de worm af. Doe hem in het potje. Ja, ik sta niet meer op te letten, ze kruipen er zo uit. Hey, en wat was dan uiteindelijk de overweging om deze kant op te komen? Ja, mijn vrouw die vond het westen toch niet echt prettig wonen. Het Limburgse, dat bleef gewoon echt trekken en ze zegt ik wil gewoon terug. Dus we hebben de boel daar verkocht en we zijn hier naartoe gegaan. Oké. Ja. En hoe lang geleden is dat? Dat is een jaar of... Is het 4 jaar al? Ja, we hebben het huis van de buurvrouw gekocht, dus Echt waar? ja. Oh, wat leuk! En u heeft nieuw gebouwd? Wacht even, ik ga Oké. even die hond even opzij doen. Kom. Hey, en vind jij het leuk hier? Ja. Ja? We hebben een grote tuin en ons huis is gewoon mooi. En vooral het gedeelte dat we naast het bos wonen. Ja. Dus we kunnen gewoon in het bos de hond uitlaten. Hoe cool is dat? Ja, best wel leuk. Soms dan zien we wat mooie dieren. Dat is ook leuk. Ja, wat voor dieren zie je hier in het Weet bos? ik niet. Ik heb, geloof ik, wel eens een keer dachten we dat we een vos zagen of een wolf misschien. Een wolf. Ja, we waren toen ook Die heeft terug. mama een keer gezien, hè? Ja, Ja. daar was ik ook bij. Ja. Dus jij was bij mama toen jullie een wolf zagen? Ja. Nee, toen was mama met papa aan het wandelen. Ja, en En met andere. opa en oma.
Ja, en een andere keer toen dachten we dat we een wolf zagen. Oh, heb je hem nog een keer gezien? Misschien. Oké. Misschien was het Ja. wel. Wat denk je dan als je een wolf ziet? Ja, ik heb hem niet gezien, ik was te laat. En mijn vrouw dacht, oh jee. Dus die vond het toch wel spannend. Maar Ja. dit is ook al wel echt, ik denk dat dat al wel 2 jaar geleden is inderdaad. Dat we een keer aan het wandelen waren en dat ze die zag. En jullie wonen hier met z'n drietjes? Nee, ik heb 4. nog een zoon. Oké. Die is boven. Ah, die is boven. Ja. Altijd boven. Ja, die mist meestal dit soort dingen, hè. Nou, op de berg was hij er wel bij. Is het een gamer? Ook. Ook. Ja, ook. Ja, hij En houdt er hoe toch wel oud van. is die? Joost, 14. Joost, kom op. 14. Ja. Ja. Ja, Ja. ja, dus dat is... Eigen wereld. Joost, kom ja, op. dat begint wel, begint wel wat te worden. inderdaad. En waar is mama? Mama die is een weekendje weg. Dus toen dacht ik ga even lekker vissen. Waar is mama heen? Mama is op vakantie. Met? Ja, haar vriendinnen. Oké. Hey, en hoe oud ben jij? Ik ben 8. Je bent 8. Ja. Ze is volgens mij super slim voor haar. Nou, hier. Hè? Ja, ik kan ook hele grote puzzelsommen. Ja waar hoor. ik niks van snap. Het is een wijs meisje. Ja. Ja hoor. Ja. Absoluut. Waar heeft Hè? ze dat van? Ik Van de weet moeder. niet zo. Ja. Nee. Ik kan wel plussommen zoals bijvoorbeeld in de miljoen. Plus iets anders in de miljoen. Waar ik niks Oké. van snap. Rekenen vind je leuk? Ja, rekenen vind ik leuk. Oké. En heb je ook vriendinnen hier? Ja, ik heb vriendinnen. Er zitten hier ook heel veel kinderen die spelen in een speeltuintje. Onze achterbuurmeisje, ja, daar kan ik gewoon bij komen. Door gewoon achter onze scheur te gaan. Kijk, Ja. dat is ideaal. Ja. Ja. Ga je ook wel eens logeren? Ja, ik heb mijn eerste keer gelogeerd. Dat was niet zo lang geleden met mijn vriendin. Niet hier, maar op school. Ja. Dan gaat het ook langzaam meer komen, hè. Ze worden ouder, hè. Ja. Ja. Hey, en wat doe jij als je niet achter de wormen aan zit? Ja, dat ben ik. Werken. Ja. Werken. Ja, is het werken? Ja. Het is werken. Ik probeer wat sporten. En dat soort dingen. Ja, het normale leven, zeg maar, hè. Ja, wat doe je voor werk? Ja, ik ben ingenieur. Ik werk in Rotterdam nog, in de Rotterdamse haven. Ja. Dus Hoe combineer je dat? met de auto. Joh. Ja. Ja, en ik mag gelukkig ook nog wat thuiswerken. Dus, Oké. En zo is dat gelukkig te combineren. Maar ingenieur, je tekent? Ik ben werktuigbouwkundig ingenieur. Ik zit in het onderhoud van de opslagtanks op een olieraffinaderij. Een terminal. Ja. Dus ja, de beoordeel ik de staat in een groepje natuurlijk met meer mensen. Beoordelen we de staat aan de hand van inspecties en dan schrijven we de bestekken wat eraan uitgevoerd moet worden, wat er gemaakt moet Is worden. dat in de buurt van waar Brielle ook ligt? Ja, klopt inderdaad. Ja, want ik ben daar Ja. vorige week nog geweest. Oh, echt waar, toen ben je daar En- over de A15 gereden, rechts gekeken. Ja, Daar zie je de tanks. Nou, dat is als, voor iemand die daar niet dagelijks komt, Ja. is dat heel Dat is indrukwekkend. bizar, hè? Ja, ik vond het als klein kind, want ik ben daar dus opgegroeid in Spijkenisse. Vond ik dat ook heel indrukwekkend. Dat zijn de meesten wel die ik daar spreek. Die Ja. zeggen ja, alle lampjes 's avonds en heel futuristisch. Ja, Ja. ja. net als je DSM hebt hier in Ja. midden Zuid-Limburg, dan dat is ook s'avonds zo'n lampjes gebeuren. Ja, dat zullen al die torens zijn en zo. Ik ken de DSM niet echt exact, maar ja, dat is heel mooi. Het is leuk om te zien inderdaad. Lijkt daar juist. Dus ja. Lijkt me een kind wat zich niet snel verveelt. Nee, het hoeft niet, nee. Het is zat te doen. Ze zegt het altijd wel, maar het valt denk ik best wel mee. Dus, nee. Hey, en waar vis je het liefst? Op het moment is het voornamelijk de Waal. En in Spijkenisse, in de Oude Maas. En samen met mijn vader dan nog. En, Oh, wat Ja. goed! ja, dat doe ik nog steeds. Ja, weer terug eigenlijk een beetje. We hebben het weer een Opgepakt. beetje opgepakt, ja. Oh, wat goed. Ja. Dus je vader die jou geleerd heeft Ja. hoe je Om wormen wormen te zoekt. steken. Ja, die leer ik nou vissen.
Ja, visserslatijn noemen ze dat, hè? Ja, we vangen zulke. En neem je dan Limburgse wormen mee, bijvoorbeeld? Nee hoor, ik doe dit bijna nooit. Maar nou dacht ik, oh dat is wel handig, ik laat het er even een keertje doen. Oh, dus we hebben echt Het is, mazzel dan. Best wel, ja. Ja. Grappig. Je keek ook zo grappig over die heg heen toen wij in die auto zaten. Ik zag je zwaaien, ik denk, wie rijdt er nou voorbij? Want ik ken het dus inderdaad niet. Ja, Marjan kent het, maar Ik dacht het ook. ja, leuk. Auw. Maar Ja, jullie want jij kopen zwaaide ook meteen zo leuk. Meestal zie ik dezelfde auto's hier, maar Wat, heb je die auto al eens eerder gezien? nee. Dat kan hoor, want wij zijn hier al heel vaak Joost, dit Oh, doodlopende echt waar? straatje ingereden. Echt waar? En dan onverrichter zaken weer. Oh, dat is wel bijzonder. Ja, wij rijden echt lukraak rond. Leuk. En vandaag levert het een leuk verhaal op. Oh, wat leuk. Leuk. Over vissen en wormen en spelen en Ja. moeilijke sommen. Van miljoenen. Ja, mooi hè?